Vandaag is het donderdag. Mijn eerste vakantiedag. Ik heb geen wekker gezet. Ik ben wakker geworden om 9:15. Vanzelf. Het was stil in huis. Buiten hoorde ik vogels en een kind dat ergens speelde. Ik ben langzaam opgestaan, heb mijn badjas aangetrokken en ben naar de keuken gegaan. Ik heb water opgezet voor koffie en ben bij het raam gaan staan. De lucht was blauw. Een mooie dag. Ik heb rustig ontbeten. Een ei, brood met boter en jam en een grote kop koffie. Geen haast. Ik heb de krant gelezen op mijn telefoon. Het nieuws was zoals altijd. Een beetje goed en een beetje slecht. Daarna ben ik naar de supermarkt gewandeld. Niet met de fiets. Gewoon lopen. Rustig. Ik heb verse groenten, fruit en yoghurt gekocht en een bosje bloemen voor mezelf. Omdat het vakantie is. 'S Middags heb ik de bloemen in een vaas gezet en muziek opgezet. Ik heb op de bank gelegen en een nieuw boek begonnen. Een verhaal over een Nederlandse vrouw die naar Indonesië reist. De eerste pagina's waren al spannend. Om 6:00 heb ik gekookt. Een grote salade met kip, tomaten en komkommer. Licht en fris. Perfect voor de zomer. 'S Avonds heb ik naar buiten gekeken. De buren zaten op hun terras. Utrecht was rustig en mooi. Ik heb een glas water gepakt en ben bij het raam blijven staan. Een oude man liep met zijn hond voorbij. 2 kinderen reden op hun fiets. Het leven ging gewoon door. Maar voor mij voelde alles anders. Vrijer. Rustiger. Ik heb mijn telefoon gepakt en een foto gemaakt van de avondlucht. Oranje en roze boven de daken. Ik heb hem naar mijn zus gestuurd in Marokko. Ze stuurde terug: prachtig, geniet ervan. Dat ben ik zeker van plan.